De visie van ons ziekenhuis is accessible healthcare for everyone. En dat betekent dat we er zijn met elkaar voor iedereen. En dat maakt niet uit of je Arubaan bent, uit Curaçao komt, uit Nederland, uit Colombia. Het maakt niet uit, we zijn er voor iedereen. En dus niet zoals mevrouw Maduro zegt dat we er alleen voor Arubanen zijn. Het ziekenhuis bestaat uit heel veel nationaliteiten. Als hier alleen Arubanen zouden werken, dan zouden we het ziekenhuis kunnen sluiten. Dat zou jammer zijn. We hebben elkaar nodig om alle Arubanen te helpen, om alle toeristen te helpen, om iedereen die hier is als vluchteling of hier op het eiland woont, omdat ze het leuk vinden. Dus ik vind het heel erg jammer dat 16 miljoen florin naar de medewerkers gaat. Er is nog nooit in de geschiedenis van het ziekenhuis een directie geweest die zoveel geld met een CAO-onderhandeling naar het personeel heeft laten gaan. Nog nooit. 16 miljoen florin, daar zitten bij inflatiecorrecties, daar zitten bij zero-bonus, signing bonus, er zitten betere voorwaarden qua arbeidstijden in. Er zitten heel veel voordelen. En dan vind ik het heel jammer dat mevrouw Maduro dat vergeet. Er is ook geen CO ondertekend onder voorbehoud, zoals zij zegt. Er is met volle verstand door mevrouw Maduro ondertekend. Zij heeft met volle verstand ondertekend voor alle mensen die zij vertegenwoordigt. Dat zijn alle mensen in de CAO. En ik vind het jammer dat zij dus dat vergeten is. En ik weet niet of ze geheugenproblemen heeft gehad in haar afgelopen vakantie. Dat zou zomaar kunnen. En ik weet dat ze op vakantie is geweest. En het is natuurlijk niet zo dat als zij op vakantie gaat, dat wij dan expres met mensen om tafel gaan. Mensen, in dit geval medewerkers, 2 medewerkers van de OK sturen ons een brief. Daar antwoorden wij gewoon netjes op. Zoals je dat altijd doet op brieven, e-mails of telefoon die je van iemand krijgt. Dat dat toevallig gebeurt als mevrouw Maduro op vakantie is, kan ik niks aan doen. Kunnen die medewerkers waarschijnlijk ook niet aan doen. Maar mevrouw Maduro heeft niet op Facebook gezet, ik ga nu heerlijk op vakantie genieten. Dus deze mensen sturen ons een brief, wij antwoorden op, wij gaan daarover in gesprek en daar komt heel veel uit voort. Wij wisten niet dat mevrouw Maduro aan de achtergrond nog met deze mensen waarschijnlijk in gesprek was om onrust te veroorzaken. En dat is jammer, want mevrouw Maduro heeft nogmaals willens en wetens de CO ondertekend met alle voordelen en misschien alle onderdelen die zij niet leuk vindt. Wij overwegen in ieder geval, want ik heb gehoord wat de mensen zeggen buiten en ik heb gehoord wat ze vinden en dat hebben we de afgelopen weken en dagen natuurlijk ook gehoord. Dus ik denk dat we serieus nu gaan overwegen om binnenkort een referendum in huis te gaan houden, om te gaan kijken wat mensen van de CO vinden. En daarmee te gaan bepalen van, oké, zijn jullie het eens met de CO? Dan gaan we door. Zijn jullie het er niet mee eens? Dan stoppen we ermee. Dan breken we hem open, gaan we opnieuw onderhandelen. Maar dat betekent ook stoppen in de volledige breedte. Dat betekent de inflatiecorrectie wordt stopgezet, de periodieken worden stopgezet en alles wat daar verder bij komt. Laten we zien wat eruit komt en ik hoop dat de medewerkers echt wel zich realiseren dat wat wij met elkaar onderhandeld hebben, inclusief de ABV, dat ABV het beste voor had met de medewerkers en dat wij het beste voor hadden met de medewerkers. En daar blijf ik voor staan. 2 medewerkers hebben een brief gestuurd, daar hebben we mee aan tafel gezeten, daar hebben we vervolgens een gesprek mee gehad. Die medewerkers hebben die brief netjes ingetrokken, daarna komen ze op terug onder druk van de vakbond, die vindt dat eigenlijk de medewerkers moeten volhouden omdat ze niet de hele waarheid kennen. Wij gaan de medewerkers nog een keer spreken, vertellen het hele verhaal. We vertellen dat aan alle medewerkers, in dit geval op de OK. En we hebben wel een ultimatum gesteld. En waarom stellen we een ultimatum? Omdat deze medewerkers met de brief die ze gestuurd hebben, eigenlijk hun arbeidscontract opzeggen. Dat staat in de brief. En wij hebben dus meermaals hun gevraagd, are you sure? Weet je zeker dat wat je hier staat, dat je dat wil blijven volhouden en dat je dus je arbeidscontract opzegt? Ik kan me dat niet voorstellen dat ze dat zich realiseren. Ik kan me wel voorstellen dat dat een spel is van de vakbond, juist om opnieuw te kijken wie het verste kan plassen. Maar ik hoop oprecht dat we eruit komen. De deadline is vandaag om 12 uur en ik ga ervan uit dat we eruit komen. En zijn er een aantal mensen die het dan nog steeds niet eens zijn met ons. Dat kan. Maar dan moeten we in gesprek en dan moeten we kijken wat er uit die gesprekken voortkomt. Maar dat wij zomaar 60 mensen aanslaan is natuurlijk onzin, dat weet iedereen. Over 30 minuten, hè? 30 minuten pauze, die gewoon in de wet staat op Aruba. Alle werknemers op Aruba hebben pauze. Daarnaast hebben we een CO, daar staat het ook nog eens een keer in. De CO staat eigenlijk daarboven, collectieve afspraak. En waar deze mensen om gaat is helemaal niet over de 30 minuten pauze, want die hadden ze daarvoor ook, maar die namen ze in onze tijd. De basistijd, zoals dat dan zo platvloers heet. En eigenlijk betaalden wij dus 30 minuten waar we eigenlijk normaal productie voor zouden moeten hebben. En die productie zou nog een keer naar patiënten gaan. En die hebben we gewoon hard nodig. Deze mensen willen wel pauze, maar willen niet later naar huis of willen niet eerder van huis om hier eerder te komen. Zoals heel veel andere mensen in het ziekenhuis wel. Wij, en ik denk dat u moet dat met mij eens zijn, het is ontzettend belangrijk dat je iedereen gelijkwaardig behandelt.